Vliegende natuurbeschermers. Er was eens een bij die vloog van bloem naar bloem. Honing haar wens, diep moest ze duiken. En zo draagt ze stuifmeel van bloem tot bloem. Er was eens een vlinder dat fladderde vol stuifmeel van bloem naar bloem. Waarin het tongetje verdween tot diep in de bloem. Honing om te overleven. Er was eens een wesp dat lelijk kon steken. Echter danken wij het evenwicht in de natuur. Ze bevrucht bloemen en eet insecten en kanavers. Er was eens een hommel, wollig en warm, om te aaien. Razendsnel neemt ze ladingen stuifmeel op, zo wij bloemen blijven ruiken.